Het gaat al jaren over het vervangen van de veerboten tussen Vlissingen en Breskens. Maar nu is er eindelijk een datum bekend. Over 4 jaar, op 1 januari 2029, dan moeten de nieuwe boten gaan varen. De vraag is nu alleen nog, welke boten komen er? En verder in deze uitzending. 2 brandweermannen komen onder muur. Komt er nou wel of geen protest tegen Zwarte Pieten? Goedenavond. De nieuwe veerboten tussen Vlissingen en Breskens moeten over 4 jaar in de vaart zijn. Dat is vandaag besloten in Provinciale Staten. Wel was er nog discussie over de aandrijving van de nieuwe schepen, helemaal elektrisch of hybride, dus gedeeltelijk elektrisch en gedeeltelijk diesel. Op het Abdijplein is verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, wat schieten we hier nou mee op? Nou, jarenlang is er vooral heel veel gepraat over die nieuwe veerboten. Maar nu is er ook echt een stip op de horizon. Op 1 januari 2029 moeten die boten in de vaart zijn, is vandaag besloten. En dan is natuurlijk de vraag, ja, welke boten moeten dat dan zijn? Daar zijn verschillende ideeën over. De Partij voor Zeeland die kiest voor een boot die nu al vaart in Zweden. Dat is een zogeheten draagvleugelschip. En als hij gaat varen, dat is heel spectaculair, dan komt hij als een soort vleugel boven het water uit. De discussie vandaag ging ook over de aandrijving. Er is nu besloten om te onderzoeken of er hybride schepen kunnen komen. Dat zijn schepen die zowel kunnen varen op elektriciteit als ook op diesel. In principe wil de BBB ook naar elektrisch. Alleen vinden we de vraag die nog altijd niet beantwoord is of er tegen die tijd wel genoeg stroom is. Dat we dan een plan B moeten hebben. En dat plan B heet dan dat we even naar hybride moeten kijken, ook naar hybride. Ja, wat is er eigenlijk tegen een onderzoek om toch ook even naar diesel en naar hybride te kijken? Nou, de provincie zat al een hele tijd op de goede weg. Dus het was al jaren het plan om de Westerschelde-ferry elektrisch te maken. Daar is al veel tijd en geld gestoken in het onderzoek hoe dat kan, of het kan. En het blijkt dat de uitkomsten van die onderzoeken heel gunstig zijn. Het wordt goedkoper, het wordt beter, het wordt sneller. Ja, Marcel, wat is de beste optie, denk je? Hybride of elektrisch? Ja, ik heb echt geen idee, Mirjam. Maar gelukkig hebben we het gevraagd aan een bedrijf in Tholen dat verstand van zaken heeft. Het bedrijf Van Meer in Tholen maakt aandrijftechniek voor elektrische motoren van schepen. Wat is beter voor de nieuwe schepen van de Westerschelde-ferry? Hybride of volledig elektrisch? Volledig elektrisch, dus niet hybride. Waarom niet hybride? Volledig elektrisch is efficiënter, zorgt voor een lage operationele kost gedurende de gehele levensduur van het schip en is eenvoudiger in bedrijf te houden, om het zo maar te zeggen, en te onderhouden. Een extra aandrijvingssysteem, bijvoorbeeld diesel naast elektrisch, zou veiliger zijn. Als het ene midden op de Westerschelde uitvalt, kun je altijd nog door op het andere systeem. Ja, dat is wel de perceptie die veel mensen hebben. Maar dat is eigenlijk niet correct. Gedurende de gehele gedachte die gehanteerd wordt tijdens het engineeringsproces en de productie van het elektrische systeem, wordt er heel sterk nagedacht over bepaalde faalmodussen. En waardoor je er eigenlijk voor zorgt dat je een heel betrouwbaar systeem krijgt. Ook een mogelijk tekort aan elektriciteit is volgens Michielsens op te lossen. Kortom, als de Zeeuwse politici advies willen, staat de deur in Tholen open. Absoluut, absoluut. Ze zijn zeer zeker welkom in ons nieuwe pand, wat gerealiseerd wordt. Om eens onder het genot van een kop koffie en iets lekkers eens eventjes samen te sparren over de verschillende mogelijkheden en de verschillende oplossingen. Gaan ze dat doen, denk je, op de koffie in Tholen? Nou, wie weet, over 4 jaar moeten die boten gaan varen. De Zeeuwse politiek is zich nu nog erg aan het oriënteren over de soort boten. Ik zou het doen als ik de politiek was. Dankjewel, Marcel. Een schuur bij Driewegen is gisteravond helemaal uitgebrand. 2 brandweermannen zijn gewond geraakt toen een muur van de schuur instortte. De gewonde brandweerlieden waren aanspreekbaar en zijn met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Maar het incident hakt erin bij de andere brandweermensen. Zo'n bericht heeft altijd impact, dat raakt ons. Wij zijn als brandweercollega's altijd aan elkaar verbonden, dus dat doet wat met iedereen. Het gaat vooral ook nu om de ploeg die betrokken zijn. Die zijn allemaal goed opgevangen vannacht.
Ondertussen ging de brandbestrijding door en had de brandweer ook vandaag nog lang de handen vol aan het nablussen. Dat wil zeggen dat wij het pand eigenlijk leeghalen, vooral stro. Er zit veel temperatuur in en dat moeten we volledig nat maken en dat is arbeidsintensief. Ook de komende weken is er extra ondersteuning voor de betrokken brandweermensen. Het hoger beroep is begonnen in de zaak rond de moord op schoenmaker Quist uit Vlissingen en het doden van 2 vrouwen op een zorgboerderij in Alblasserdam. De rechtbank veroordeelde de 40-jarige dader eerder tot levenslang, maar het OM wil dat de man ook TBS krijgt. Vandaag werd duidelijk dat deskundigen van het Pieter Baan Centrum vinden dat een TBS-behandeling geen zin heeft, maar dat een TBS-kliniek wel de veiligste plek is voor de verdachte en de mensen om hem heen om herhaling te voorkomen. De rechtszaak gaat meerdere dagen duren. HVV 24 bestaat morgen 100 jaar als 9e voetbalclub in Zeeland. Dat wordt het hele weekend gevierd bij de sportvelden in Hulst. Wie zich helemaal wil onderdompelen in de geschiedenis kan terecht in het plaatselijke museum. Daar is een expositie ingericht door enkele mensen van de club. Blauw, heel pak aan, zet je beste beentje voor. Treuzel niet langer, want dan ga je kans verloren. En maak een holtje. De expositie 100 jaar HVV 24 is een verzameling van allerlei spullen die je terugbrengen naar oude tijden. De club was in de begintijd nog vrij klein, daar kwam in de jaren 50 verandering in. In de tijd dat de broeders om de hoek kwamen kijken, die kregen de opdracht om de jeugdafdeling om die op poten te zetten. Nou, toen kwam er echt bloei in. Want die broeders die zaten op school en die hadden al die kinderen onder zich. Dus die moesten allemaal gaan voetballen. Dus zo werd HVV een bloeiende vereniging en dat is het nog steeds. Ze zeggen wel van HVV, daar is het mee gedaan. Kijk maar naar de ranglijst, want ze bengelen onderaan. Maar als ze tegen Sint-Jan gaan, gaat alles even glad. Rudjen heeft die kop de kogel en de eerste hol die zat. Hey. Het clubicoon was Honoré Neefs, die 4 jaar geleden is overleden. Hij was in de jaren 50 profvoetballer bij Willem II, maar was snel weer terug. Hij kwam een keer te laat op de training. Ik kwam in de kleedkamer, er stond er op een bord. Neefs niet opgesteld. Dan kreeg hij nog straf en boete ook. Dus hij zegt, als dat er niet afgaf van dat bord, hij zei, dan ben ik weg. Maar het echte verhaal, en dat is een geheim dat ik nu best kan verklappen, dat is dat Honoré eigenlijk heimwee had. Hij had heimwee naar huis. De expositie over het 100-jarige HVV 24 is nog tot 6 januari te zien. Het blijft bij Zeeuwse gemeentes onduidelijk of Kick-Out Zwarte Piet komt protesteren bij de Sinterklaas-intochten. Op 5 plekken is dat aangekondigd, maar er is daarna niets meer gehoord van de actiegroep. Het protest zou zijn omdat er Zwarte Pieten bij die intochten rondlopen. Maar er is van die 5 plaatsen maar 1 waar dat ook echt het geval is en dat is Ierseke. Sas van Gent heeft naar aanleiding van de aankondiging van Kick-Out Zwarte Piet toch gekozen voor alleen roetveegpieten. De politie heeft inmiddels opgeroepen om mogelijke demonstraties van Kick-Out Zwarte Piet komend weekend rustig te laten verlopen. Ze hebben die mededeling gedaan in een aantal Zeeuwse appgroepen. In ieder geval in Ierseke hadden inwoners het plan opgevat om demonstraties tegen Zwarte Pieten te gaan verstoren. Het plan om Vlissingers te laten kiezen tussen 2 nieuwe relingen voor op de boulevard is van tafel. Er was veel gemor over. Men vond zowel de horizontale als de verticale versie lelijk. In de gemeenteraad werd gisteravond unaniem een motie aangenomen om de inwoners echt te laten meepraten. Er wordt dus opnieuw begonnen. Er moet een nieuwe komen omdat de huidige reling een kankerverwekkende stof bevat. Het museum in Veren is vanaf vandaag een kunstwerk armer. Deze tekening van de Groene Draak, een boot van prinses Beatrix, is cadeau gedaan aan de koninklijke familie. In een paleis komt hij niet te hangen. De tekening wordt opgeborgen in een depot. Ja, hij komt niet bij ons in het depot terecht om hem in het depot te houden. We willen hem juist graag hebben omdat we denken dat het zo'n belangrijke teken is dat we hem graag en veel uitlenen. En als dat aan de orde is, dan kan dat ook. Kunstenaar Robert Das maakte de tekening in 1957. Op zijn verzoek is hij nu dus onderdeel van het Koninklijk Archief.
Veel bewolking vandaag, soms wat motregen, maar er waren ook momenten met een streepje zonneschijn. Het werd 11 graden. Morgen opnieuw grijs, met hier en daar een spatje regen en later op de dag volgt vanuit het noordwesten meer regen. En het wordt koud door de stevige wind. Goed aankleden dus tijdens die Sinterklaasintocht. Tot zover. Dan nog even een waarschuwing. Maandagochtend ligt tot 9 uur het treinverkeer plat in Zeeland. Er wordt gestaakt door mensen van ProRail. Na 9 gaan er weer treinen rijden, maar de hinder is niet gelijk voorbij, waarschuwt de NS. Eerst maar eens weekend vieren. Een hele fijne avond en een heel goed weekend.